Kintaki angabagi. A Kintaki dei kataki direct here. Dat water is toch essentieel? Bagi idea so baka anga Kintaki. Ekonemu boko. It's nonsense. Ja, so we balalas mawa mooi sitiodi. Tapu na Monday fu 3 Augustus. Today na du fu D-Day fu itemon fu bakayali. Bagili anga Kintaki. Tapu na FM. En natuurlijk kan precies que vau gwenti. Wie echai a programma ya so kongiu. Ibi woko day. Wayu bakadina. Da u de life aini yo sukamba. U de life af payde. We zijn niet one DP, de niet one low, de live aan you too. I niet wagi u de live aan you. I walk u de live aan you ook toe. Dus na zo u de live. I niet de verschillende bierti. I niet de verschillende olo. De verschillende passie. U de live. Me hoop gewoon weg dat alles aan ik go bang aan you. En mi PC voor jou baka anga programma ya so omdat san de fu pa changa makandi san de du mutaki aba ding da mi denki taka fiti voor e kengi pa kisei voor e taki besan onduidelijk dat hij u mag voor verhelder de sani anga usevi en dat na compromis you make Taki na so gwe taki anga usevi. Na so gwe kengi pakisei. Na so gwe poti. Den verschillende denki. Die wabi. Taptava. Omdat. Het belangrijk dat je gwang afesi. Omdat het belangrijk dat je wansi verandering, verbetering. En niet de situatie niet jode. Dus daudea so baka. Bagili. Live anga Kintaki. Tapa FM 99.7. Facebook save you de live. En natuurlijk Tapu TV aan herhaling. Verder bij de one feest de day you no bede. En dat hadden we bekend gemaakt. Ja. En dat ook is jouw weekend. Dus dat een long weekend. Me geniet van. Een beetje ontspanning. Een beetje. Isabi aan familie. Dus dan. Hoe gaan niet voor dat? Even aan de natuurlijk, ik heb bereikt wie tapu 8788547. Dat na nummer die kan bericht u WhatsApp of SMS 8788547. Of natuurlijk later in je programma Ruimte Devi bel even ook toe. En dat kan altijd op 485871. Lelbi, even assisteer me even jong. Warang mestaki mino apala de sanyami. Ja, oké. Samen doet hij de 10 minuten na 1 uur. Even alasan boom mi betegi een persconferentie biode. En zo als ik die informatie heb, dan moet het 2 uur zijn. De persconferentie op de live. A TV, au jij niet congreszaal. A president, a vicepresident, ons doen aan ook toe. Dus zijn ja persconferentie de. Dan verschillende zijn je takja evaluatie ook die. Voor sang. A ministersteam, a regering die treedt aan, go toekanging. Jogi meer duidelijkheid, aba financieel sefuna konde. Jo taki aba stand van zaken, ke van piki sade tekaba. En natuurlijk, omentasan die ook contact tava ete ook toe.
Dus dat je presenteert aan je later tide bakadina wan pistem voor tuyo a persconferentie dat je begin. Chandrika Persat santoke ke president odena ide van persconferentie en natuurlijk aan het tanga ondersteuning voor wie vicepresident Ronnie Brunswijk. En dat alles 2 uur en ik van Piki Yogi. Meer duidelijkheid over financieel Seva Conde. En natuurlijk ook toe de zaken. En meer duidelijkheid me go vanuit ook toe. Te I go aba apisi van a solidariteitsheffing. Dat zefi otaki. Omdat nou een heffing die. Mi denk dat ik alles aan mij begrijpen. Hoe jij nu een moeilijk ding. En wie ik volk persoonlijk zefi alles aan mij. Eozuini alles aan mij persoonlijk gewoon aan moeilijk toe. Maar ook toe aan moeilijk gi akonde. Ja bisa maar die verdien zefi. Maar ja taal wat je verdient. En ibi taal wat je verdient vanaf een bepaald moment zeker aan lanti. De manotaki next als zodanig voor een particuliere sector. Maar lanti sowieso. Dat de man een actie van solidariteitsheffing en een president ben ik bekend. Nee, inauguratiespeech. Per bijdrage bij moet leveren. En dat die leveren in een vorm voor belasting. Maar ik van Piki Minomango inhoudelijk in tapapi story dat die wan de president moet uiteten. Voor die uitleg wie van Sanos Doma. Natuurlijk me denk dat wie ik is aan een man moet abi begrip die dat die voor leveren hoe bijdragen. En aan de gewoon dat je leveren hoe bijdragen van liever bijdragen. Maar om dit dat je leveren hoe bijdragen naar ASECA van Conde. En ik heb ook dat we die regering een voordeel van twijfel. We ondersteunen de regering, we geven de ruimte. Ja, voor de man, jij zijn kombakat op orde. En ik denk dat je allau moet bereid voor TUB. Sama no man, de regering moet ondersteunen samade. Je ziet dat je aan een discussiepunt. Maar laat sama die man leveren een picking bijdragen. En aan tobi een pikiade. Dat denk ik dat je bereid omdat allau wanita ki san museka en ya konde. Allau wanita ki akonde moet kombakat op spoor. Ik heb ja bede. En ala wanita ki baka wan pisiteng u me sita ki we guavesi. Baka wan pisiteng mandi no be make money, mama make money. Ja, asama di no be fene ondersteuning, ma fene ondersteuning. Dat die na gaan denki, die moet de baka ena solidariteitsheffing en ook toe de eventuele taamaatregelen die a regering ook kondigt aan. En mi denk dat u ook volk hoe de bereid voor lever. Hoe de bereid voor leveren aan bijdrage die aan ontwikkeling voor Akonde. Dus maar natuurlijk 2 uur als alles goed zit. Dan een persconferentie. Ik ga van start bij de president. Ons doen aan vicepresident de ook toe. En natuurlijk minister Ahaiber Singh voor financiën. Die ook die fini uitleg. Ook toe wat ik even over Suranko weg. Wat ik een reactie voor een voorzitter. Voor NDP tapu a vertrek voor Misikaba. Want u begrijpt maar die een reactie. En u look op die story dat ook toe. Maar voor je terug me gwai in mijn archief. En me go terug naar 27 mei. Die u be abina eerste kind taki baka na verkiezing. En me be taki wan toesani. En yabita sama die be reageer. Taki eigenlijk zabagili, taki bijna bagili na tumo fugoni. Maar me voer je terug. Gona a deide samitagi. En me go vanuit taki te wet taki ya, te wet taki a kin taki na bangiu de we kengi pakise we taki san. En ala sabagili taki ne na wet en regel ne boom nee. Sabagili taki na wan idee werp op en yabi tamang o me yabi vaste man sa bel. Ja toch, Mike Tyson, Mike Ma Winamang, je hebt de man voor Evram, je bel ook toe. Denk je, ja, want toe man voor 4 kinderen vast, je bel ook toe. Je hebt maar de man voor Nikeri, Apura, je ziet. En als we kijken, pak je zo het tagi. En après mi be giwan tu aantal belangrijk zijn aan tagi, aver gizen passa en mi be tijgu zo'n beetje tagi. Toen nog alleen
abede ke voorzitter voor ABOP. No, maar de vice-president van Condé. En dan een taak neemt, tapu eigenlijk een taak die ateke. Los van work van Condé. En ik een taak neemt, tapu die moet solo taki bus Condé bundel. En bus Condé komt op een ladder eke ibita nasi. En ja Condé ja. En dan een kwestie voor discriminatie. No as man moet kooli des aan dat voor. Des aan dat mi taki ook toe. Pasa, no as man kota egi des aan de. Maar wanneer je jezelf moet positioneren, dan moet je dat doen. En dat is nou af de belangrijkste zanigi, vice-president Ronnie Brunswijk. En mi betaking tapu 27 mei 2020. En mi voer hier terug. En terwijl je Aigires aan duidelijk aan. En om mensen wanneer begrijpen je verschillende reacties. Natuurlijk dat mag. Maar in volg alleen voor een persoon Brunswijk. In volg alleen voor een voorzitter voor ABOP. In volg alleen voor een vice-president voor Zanan Condé. Hij niet een speech. Die me no daar een van speech geven. Maar wat daar me daar geven begrijp. Dat je duidelijk aan je speech vindt. En een aantal lezen me highlighting ook toe ja. Dat je te adeke vice-president. Dat de vice-president voor Zana ja. Maar wat gaat die deuk. Die de. Aini asana nasi. Na een achtergesteldheid. Voor de inheemse en de binnenlandbewoners. En even een vice-president. Ik heb pikin voor Boeskone ook toe. Taki, wie ik staan, maar moet langer naar gide groepen ja, zo voor kort op een niveau voor ibita groep. Luko miske gote me tagasan. Dan no one kisa na maude die oma op een vinger of op een mofu of nakine bofa kitaki no no moet chai den de groepen de kona niveau a ontwikkelingsgraad voor de tawa a positie die de tawa abia inga kone ya no moet chai den kong no wasa na mano maupo voor tagasande. En dan sai res na fuzana ondersteun a vice-president Aina Denkivea. En wat voor de belangrijke factor voor solo taki a denki a libi na te aini yosu dat we zeggen bij de inheemse aan de binnenlandbewoners dat die Josefi op het tampo van vice-president op het tampo. Die op het tampo voor doe je eigen sani dat samau jepiu maar if sidon samanau jepiu en een belangrijk sani voor solo gi a transformatie a verandering naar een eenheid. Maar we voeren hier terug en we gaan het en natuurlijk moet ik even over de solidariteitsheffing, een persconferentie. Moet ik even over een kant dat kan switch even go live even voor Luku. Ook toen ik een chat taki voor Marinus B, voorzitter van Nationale Assemblée. En David Abiamofo, minister voor Natuurlijke Hulpbronnen. Omdat staatsolie bij een presentatie aan het derde oliefonds ANIC. En de presenteren die naar president Jan Santoki. En aan vice-president Ronnie Brunswijk. En natuurlijk daarbij aan voorzitter van Nationale Assemblée bij de Marinus B. En zeker ook toen aan minister voor Natuurlijke Hulpbronnen David Abiamofo. En heel kort, miabi, want ik geef de man bakken naar presentatie. Natuurlijk wordt het even over COVID. Hij banawou neki nog steeds. Ano de fuloziwi. En eigenlijk a gek o zeven no wani COVID loziwi. Fafasi fa we gedragu. Fafasi fa we chayu zevi. Ja. Daar gek o no wani COVID loziwi. Maar daarnaast ook toe, mi heb een bijdrage voor collega Barry Jezo. En ja, programma P Attaki. En mevrouw Velanti. Abana start van onderwijsproces in het binnenland. Kijk, go zeker aba basisonderwijs. Dus dat die, je kies ook toe voor je. Aini na aflevering. Ja zo.
Attention, die naam me begrijp. Dit mag me informeer me. Me ga me luku. Me begrijp wa wagi bon a red apple. Me no sabi on die voor de red apple precies. Even na du voor Indira Gandhi weg. Of na du voor Kopenhagenstraat. Dus me sabi de red apple. Dit we borgo de red apple meisje. Wanja Indira Gandhi weg. En dat me een reclame. Maar begrijp wa wagi bon. Me no sabi voor asama bomien. Of nou een technisch probleem. Meke awagi go in de vlammen. Maar dat moeten we nog horen. Maar dat na vers nieuws. Sang de man ewenk me zo even. Goed. 9 minuten voor half 2. 8788547. Je reageert kon kind. Dat kan gaan bagri. COVID-19 kiwa Antwerpen toe. Hey, mis, dat je ja lockdown in België daar. Ja, dat gebeurt overal. In Gontapo. Dus deze man voor Siralco weg. Ik denk je of dat je probeert voor taki aan een minister voor openbare werken. Voor je instelling denk je aba PCP en behoeft snelle van dit ik kan een rehabilitatie of ik kan een onderhoud dat ik aba passie. Dus deze man voor Siralco weg ze even kutu aba passie ja passie moluku na ze voor Siralco weg. En de actie met die bagi die takia sande meke de je meke gaan lanti luku wan fasi ju even naar DC even naar openbare werken. Dus deze man voor Siralco weg de actie bakken eigenlijk de actie de draag op want de regering moet zo goed dat je de in orde. Ja, zo ook toe takia adei aba apisi voor middenlinia zo ramgula weg. Mi abia vermoeden want mi be si de man voor SWMAP. En dan kijk die de man bo kwa passie nya passie como erg. En no asma die ne lu kwa passie. Mino sabi sma de verantwoordelijk natuurlijk na OE mu lu kwa passie. Maar if SWM doen wo kwa pe nya passie vererger. Bo kwa ik dat SWM mu zeker. In baka vind ik. Dus maar laat het ooit dem denk dat ik mo leg den tapat tafafu. Minister Noor Mohammed. Wat dan maar stende bericht ju ook toe taki a bepaalde vaste ju kan belling even voor taki. Voor Giwantori aba bepaalde zaken van Ukaluken. Dus dat hebben we alvast van de minister Noor Mohammed gehad. Dus dat met Luku ons snel mi kan contact dan maar voor je sanka doen. En we bedoel dat van Medellini. Als aan dat nog moeilijk zo voor setup store dapi. En voor corrigeren. En natuurlijk ja, je met tagebieden je. Ik heb van Bijan als je al weg jou met man je zijn de bericht kon je met dat passie voor taugi zelfs als passie ben mi etan se vi taugi tenasani zie dus maar één hoe patiëntie maar natuurlijk hoe je van minister sana a plan je zetten uit voor luku de passie voor zeker de passie natuurlijk ala passie noma asfalteren en hoe lazy maar je onderhouden passie ja toch zo data de begaanbaar hoe sap de maya zo beetje de maya ni gongo saboto voor in de buurt voor Amilo school de omenta wegen en die Ramgula weg ook toe. Die zeker die de man stoppen aan woko. Dus alle standen naar zaken die pak op maar natuurlijk den inventariseer en luku ete sade sani fade zande. Dus alle de zande om kiezen informatie ding voor den. Natuurlijk ook toe deze man voor Zuralko weg en kutu aba awata toli. Dus ik denk dat je dat een stuk voor een minister voor natuurlijke hulpbronnen. Voor Luku. Het zij na via SWM. Want ik denk dat je water. Dienstwatervoorziening. Mino denk je dat je bestamo houden ten goede. Dus dan denk je dat je de man Luku. Fareka doe aan water. San ik deze maar naar Surauko weg. Want het is maar water aan een basisbehoefte. En natuurlijk. We holy rekenen, we begrijpen, minister treedt aan, regering treedt aan, pas. Alla de samu inventariseren, mogelijkheden mu luku, fa awata mu kwanda mino sabi fu wata be jape kabasan pasa ufu noiti wata no do APT, maar deze man fu Suralco weg abi wata probleem ook toe. Dus dat die de bekende regering voor luku ding pisitolide ook toe.
O antoli fu fare kain Red Apple na dufu Indira Gandhi weg awagi bon. O wan sama bomi awagi wa man bomi awagi. Oké, nee, dat is goed. Om lukt wat tori zei. Ik kan man bomi at sama awagi. O na sana manga uman tori. Bijna mine wan poti mova in de zande. O als je ex-vrouw en a tama in die Red Apple. Wacht die. Zo. Dus als je een vrouw en wat tama in die Red Apple. Dus dan een vrouw beetje aan man go shoppen. Of een man beetje aan. Hey, zere bubu san ko gime. Dus amang si amang a vrouw in die Red Apple. Dan kan een man beetje a vrouw go shoppen of na vrouw beetje man go shoppen. Mine begrijp as aan maar ja. Dat na statutory aan een officieel bericht voor school doe je. Na dat statutory, me abi mi informant sai gimme mi tori. Dus mogelijk, me ga mi takje netjes. Mogelijk na wan sama bomi a wagi di bon a Red Apple. En hij go mogelijk aba wan lobby toli. Maar uno sabi suma beetje suma go shoppen. Maar belangrijk, u begrijpt dat je mogelijk een vrouw, ex-vrouw. Nou maar van ex me bedoel maar dat is een probleem. Ex nou want tamang eerste vrouw nu toch. If je ex, dan nou want tamang eerste vrouw. Maar natuurlijk meer lafu. Maar de zijn aan een lafu na so. De zijn een bigja bon wagi man. Te fuka bij jago kia sama. En dit moet goed onderzocht worden indien informatie aan me kiezen atolia toe. Dan moet dit echt uitgezocht worden door justitie. Ai. Maar goed. Ai dan tori voor Andrei Misikaba. Dan hoe jij een voorzitter voor een Nationale Democratische Partij. NDP. Dat man. Kem yes man. Ja kan je maar ja Red Apple. Kinta kan abagi di hallo. Ai gua Red Apple ide no? No, awas sama anjing ko. Oh, ide live nya uitzending ding. Ja Red Apple. Jeni anatomi. Mi ding ja Red Apple ide sha amanga vrouw is shop. No, ma o masande mi beli. Ai, mana sana atori. Wagili na go bomo ni manga o masani. Mi non bomo ito. No go. Dalok tede tu mo meke boy ya flaka ufika. There's not going near boy. Okay. No that me yeah. Utaki Carlos, okay. Yeah. Lobby man. Yeah. Yes, city. Okay. Yeah, de man bali mitaki mi no poti mi mo fine. Maar taki ex na ibosta. Maar van ex na ibosta. Ex e bosta via asmano de mora. Ex to. Hey, je mau no pume asto di mi wangi mi toli. Kita kan bagi di hallo. Oh, okay, abon. City. App nummer na 8788547. 8788547. Dus dan hoe je een reactie voor een voorzitter voor een paarse partij. Hij nu een programma minus af van een programma zou man kwanging. Maar dat door de regels. Je moet maar lezen door de regels. Dus daar man kwam een programma P. Een voorzitter van partij. Taki. En een voorzitter. Taki abana vertrek voor Andrei Antje Misikaba. Natuurlijk kan man aan Taki inderdaad Misikaba. Nou een politicus van nationaal formaat. Maar een politicus voor. Zo te kunnen nog geen partij niet. Want daarom de man vindt Taki meer broko de man. Maar Misikaba dat zijn we helemaal eens. Dat je maar na politicus
van eigenlijk bijna je want een internationaal formaat sevi. Maar ama bien flair. Awa mandi is tuka insani. Awa mandi euroko tapensani. Tamai kwam, hij kon sterren cadeau. Of je het nou eens bent of niet. Amai kon sterren cadeau. Je ziet aquí. Amai probeer voor overtuig je. En isa amai ko presenteer. Ik politicus. En tama hoor een standpunt. Dama hoor een standpunt. Dama make een standpunt keihard duidelijk. Isabi. Te amai kon taki. Amang eman sweep a volk op. Je hoeft het niet eens met hem te zijn. Maar natuurlijk nou een politicus van nationaal formaat. Maar sang, mi vind het opmerkelijk. Na taki van voorzitter. Oh, tussen de regels. Ja, tussen de regels. Sam taki, door de regels. Tussen de regels, ja. Sorry. Sang, mi vind het opmerkelijk. Nadat die een voorzitter etaki aba verjonging aini a politieke partij NDP. En te amantaki aba verjonging voor a politieke partij NDP. En sandimu kengi aini a partij. Dat me actie mi servi taki. Efu inderdaad. Na duidelijke verandering. Na duidelijke verjonging. En verjonging kan ook betekenen. Lopen in de voetsporen voor een oude politiek. Voor een oud denken voor een partij. Voor een oud denken die zorgt dat die partij vallen terug aan 10 zetels. Een verjonging kan niet simpel weg zijn verandering voor een fasie van een partij beetje. Wanneer actie besefi af en voor een voorzitter en taki aba verjonging aan een verandering, dan me actie besefi af van fuzijde André Antje Misikaba egwe kutekut. Je verstaat hoor me. A voorzitter dat de man etaki aba binnenkort. De man begin wan gaan begin discussie kataki aba zeker de zeker verjongen moet komen aan een verandering want san no go boom. Maar hij als je zegt is Misikaba tegen die verandering en verjonging. Of is het een zogenaamde verjonging en verandering? Dat is een vraag. Want, if Misikaba aan de andere kant, opmerkelijk onderstreping, Misikaba etaki NDP stap af voor de ideale ving. NDP stap af voor de denki aan de taki die de beleid. Trouwens, we hebben dat gezien. Alleen hoeven we jammer dat je Misikaba is lati. Want terwijl u bij taki, maar kan toe, bika de mataki te yang au mai libi, au mai du sayang aite, ine piki, ine gwe, mana doa jau doa yu da yo gwe da, na takan di igwe de nena no fosha du, ma bena abe du. Dus bijna no man takan sigara taki Misikaba no besi, maar kan jama be gitten voor verandering, verbetering kon. Daarom mega met taki, imu aliki boom. Mi lobby van de makaya programma tussen de regels. En you en de voluku Maleisi tussen de regels. Want hij luku boom. Wie alike voorzitter boom. Dat bijna je want taki. Misikaba de tegen na verjongen en veranderen die kwa in je partij. Natuurlijk, mijn vriend, dat ik Misikaba zo snel als mogelijk aan mijn kongi duidelijkheid zeide met Jagwe. Want dat ik me een beetje kisha gevoel. Want mij dat je jou verjong, jou verander. Maar Misikaba vaisha dabe, amabe sani. Easy, amabe sani qua politiek. Ik begrijp altijd, die politieke partij de aan de macht, of moet
verduidelijken wat beleid, wat inzicht van partij. Dat natuurlijk ja, die politieke wijsheid. Ja. Maar aan die lijn van Amai Hodensani ook toe. Dat doen we wel mee. Dat ik bepaalde zijn die principieel gaman. Maar daarom ben ik taki. De man taki verjongen ook kon en je partij veranderen ook kon. Maar is het echt die verandering die moet komen? Of is het verjongen van hetzelfde ouro denki gewoon verjongen in personen? Want dat ik kan doen toch? Bega even als je denki, als je handelen en werken die leggen aan de dag ook door binnen een partij. Dan je gimisi kabaletia. Want dan nou zo toe koli veranderen je pe. Terwijl na sefi denki, na sefi waka, na sefi shi. Dan zo maar je voor jong. Ik begrijp. Want misikaba gi duidelijk taki. De ideale. En eigenlijk hoe zijn. Bijna mi wani gi misikaba leti. Want hoe zie de afgelopen jaren. Taki bijna alles sadema be doe. De tegen sadema etaki. De ma etaki amana beide doe. En inderdaad kan je achteraf. Wanneer je die evaluatie maakt. Dat je met een evaluatie dat je inderdaad de man stappen af voor de idealen die de man propageert. Dan wil ik misikaba ondersteunen daarin dat je inderdaad de man stappen af voor de idealen. Ik begrijp. Maar Sami no man verstand. De min lezen tussen de regels. Zeker de regels bij Amai Taki Abba, de mouw voor jong en de mouw verander. Acties even taki. Even inderdaad de mouw voor jong en de mouw verander, de inzichten, de doe voor de man. Dat misikaba overtrekt. Jamais. Mine bibi. Mino e bibi. Dus dat kan. Dat je de komende dagen, komende tijden, de mau presenteren je nieuwe versie, maar na zelfde euro jak die de ma owe. Na zelfde euro paki de mau jange, na zelfde euro brein, anders was André Anja Misikaba niet vertrokken. Dat kan ik wel helder stellen hier. Dat kan ik helder stellen hier vandaag. 3 augustus 2020. Je begrijpt me. En ten verder, in hetzelfde tussen de regels programma, a voorzitter ik antaki, eigenlijk, maar minosa suma, van mij kasim zo. Dat me osi misi kabatide. Dat wist ik wel, Mati. Ai. Aina zelf de tussen de regels programma de. Amai taki even muzikaba voer uit Sanjay Nyede. Wel, mino san Sanjay ni muzikaba ide. Amano taki Sanjay Nyede natuurlijk allemaal e wachti. Amano giet duidelijk aan het. Maar tamai taki taki. Even muzikaba voer uit. Sang. De Anyede. Dat is allemaal lastig speki. Alleen minos gaba verstands maulas respecti jaman precies even na NDP, even na voorzitter in persoon, of na Sana Konde,
Even misikaba. De voorstander. Fu solugu gigi. Goed bestuur. Solugu gigi de ideale eke van een partij be e propageer. Dan mino sabi. Efu. Asuku fu gi en bijdrage. Vanuit wat een politieke organisatie. Vanuit wat een invalshoek. Mino sabi. Efu. Sama. O nemen dat die kwalijk. Efu sama o last respecti jen. Maar tot dusver misikaba se vino kongi sanja de. En dat mi no sabi. Dat mi no man. Taki efu inderdaad o last respecti jen. Maar me veren vreemd wel dat dat voorzitter is dat die. Terwijl ook toe. Ama igi aan. Van misikaba wan kundig man. Van misikaba sabi en tori chai doen woko. Dat mi no sa so tu verkeerde sani. Besa de aini a ede fu misikaba. Mi no sabi so tu verkeerde sani. Besa de so aina bakaide fu misikaba. Maar me hoop dat je zo snel als mogelijk, daarom me hoop dat je zo snel als mogelijk aman kon eigenlijk no ja me nodig maar uit voor kwakin dat je collega volk uit san de aini e ede. Meko sabi meko consolideer ook toe even inderdaad aman las respecti. Maar even na gewoon globaal ik fout taki ataki misikaba na wan politicus van nationaal formaat. Na wan man amabia na ischijn. Na wan man die tampu echt amabe tagi a sociaal beleid no be komoto no be stop uit amamovu. Ma wasan in betay you one day to tagi misikaba. Sorry. Akimboto, Tante Joan. Waarom in bel Tante Joan ook toe? Maar belly. Je zegt dat je weer belt toch? Tante Joan ga je bellen. Want toen ging aan Tori. Ai. Easy. Omdat de manier kies een ruimte. Als aan de betaal je one day kaba. Dat je de manier kies een ruimte. De mabi bumbu bedoeling. Bumbu san die dat mi de 100%. Awan toen en aan kijken maar zo met taal aan dete. Maar de manier kies je ruimte. De manier vindt de ruimte. Maar voor de man je pichai de denki. Voor een ervaren die de man bi. En voor betekent ook toe onder andere. Dat we het echt over a binnenland voei. Dat de man de awan PCP de kiesja ruimte voer. De man biotaki voor de man komt helemaal uit de verf ja. Mi breedte taki onder andere masje en geen duidelijk van hier is lange sanivien ja skivi. Dat die mo belangrijk gimi. Dat je partij ja jaini. Jij jompo gizo ja be jaini. Dat de man stap af voor de ideale. Dat voor mij is het niet belangrijk even zie dat die ena ben komoto voor zijn verkiezing of baka verkiezing. Maar belangrijk adwa you. Zodat je zo maar voor mij au mante, voor mij is even extra kisa au maar de doen na man jo sote. Maar no kaba doa ati fugwe. Jou doa ati tu au gwe. Agadu mu begi ano kien. Maar ifa komoto bugulu wade ta ga de do ai gwe. Da wa iluku mo efa tin ali langa be for mij. Maar we luku taki adwa moment. Ja teke abo vrijden a nye egiana en a tapu ang a libide. A tapu ang a chocho de. Da inoman taki. Asama de e fami no mu fange op. Da inoman taki. Auma de e pang e mano mu lukwen.
Isi? Mami teju altijd taki. Je ziet waar de boy dape. Na Kimboto, na tante Joan, na. Misi kaba. De man be abion mesan di de man be wani do. Maar, jammer genoeg had ruimte de man in kiesie. Maar met hem chai go terug. Met hem chai go terug naar 27 mei mitegi kaba. Taki aparse partij. Tussen de regels de mi lazy. De ma over jong, maar na zelfde voetspoor. Dat na tussen de regels sami luku. En dat nou was de belangrijke reden volgens mij. Meke misi kabakotik mopo. Omdat tussen de regels mi lazy ook toe. Amas kieven wel helder. Taki de ma stap af voor de idealen. En de ma taki de ma voor jong. Dat wat ik de ma voor jong. Maar dan ga zelfde ideologie, zelfde handelen. Daarom meke misi kabakotik mopo. Tussen de regels hoe lezen. Mjotja igo na 27 mei di mi koya. Sami taki. En mi betagi ook toe. Aba. Na vice-president Ronnie Brunswijk. Omdat abi wan tak tapping. En attaque ook toe. Verschillende momenten dat jij taki desani. Me hopu me holi desan vast. Me holi desan well fast. Omdat. I geke na gewoon one moment. Sanye jombo. Teke. Maar nee. En gewoon one moment. Omdat dat roep. Voor een eenheid. En dat tijade. En ibi sama wanya eenheid. En dan une taki wa eenheid hoe mi betegi wa fesi. Aba. Zogenaamde abopanga bebuwang. Maar met tabus kon de partij de. O met ta prominente jaini ta partijen. Die ook toe beka leveren een bijdrage voor ook toe. Amolen voor buskone inheemse angamaron. Daimo tanga. De deskundigheid die abide van nodu. De inzichten die abide van nodu. A politieke kracht die abide van nodu. Maar mega mi jai go terug. Na 27 mei. Samita die baka die verkiezing. Holly. Die uitslag. Bede. Zo'n beetje bekend. Dan moet jij go terug. Na moment de. Da ape ibe abi. Dan mi wanta kaba de partijen voor a binnenland. Da ibe abi. Aini si paliwini pe bebe abi wan zetel. Ibe abi abop. Die be abi voorzetel. En NDP be abi 5 voor de zetel a binnenland. Dat ja na 2015 toli megi. En ja zo witaki umukwa wang. Dat ibe de a preki jube preki ibide yatak busko de mukwawa. En aan ja verkiezen ja tenminste een onofficiële uitslag die we abiteken nu. Dan voor Abenaland dat beb abi toezetel. Abob abi 5 en NDP vinden die voor de zetel ja. En daarom mek hem dat je daar mek een boel stap vooruit. Omdat pio mugo, mi wetake altijd taki. Sang anaude efu. De buskone partij. Samen uma behal ala de zetel voor binnenland. Omdat dat zetel na apia politieke kracht de. Tenminste na apia begin na apia fundament vinden. En hoe soort taki, hoe meke boen stappen vooruit. Omdat pio be de A5 de buskone partij in 2015. En de onofficiële berichten, informatie die kwam, dat zitten we nu op 7. En eigenlijk een uitdaging moet de, en als jij begint, ik ook begin met hem voeden, dat jij in 2025, aan moet de 10 zetel, je gaat de binnenland,
a de partijen die abiden route aan binnenland. Maar dus heb je allemaal de man gooi de partij open. Maar anyanya actief asani. Inoman kocha ati, want dat next na functioneer. Easy. Dus binnenland dena actief abob zo el beb. Dus solo kweke buskone maar en verantwoord to den ajawi tapu. Daarom meke omema ben neem mi kwalijk temia taki a 2020 ja u ben stem die abob wang. Masal. Mine nemen de sama kwalijk die stem die beb. Nee, absoluut niet. Maar oproep bede omdat so you kaki die a wan pesi ooit. Maar mi breeding anga de stappen die meke vooruit. Ik heb familie vergelijken ja. Taki in 2015 daarna 5 zetels voor binnenland die de buskone partij. Maar in 2020 ja teken de berichten, de informatie die we hebben naar Sebi Sutu de Arebuskone partij. En mi breed aan dat wat ik bouwen zwaarde ik kon opgaan dat je nou wie moet ondersteunen hoe ze voor abia kakiti voor abia power atanga en ja politiek. En een zetel die abi na krakti die abi. Dus daarom tide ai bigi fu meke hoe ze bouwen de one die no de bouwen zette. De one die no sabete, de one die no fusta sani ete. Dat je bigi overtuigd denkt. Even begin no mi de zeker dat het even 2000 chawa. Dat inderdaad het zij na abapanga beb de fusta. Dat zij kabafu kona wang. Want dat die me bibi me geloof dat die ook toe. Dan mag haal de 10 zetel a binnenland. Maar hij begint tide. Amofu de we meken tide taki. Ala wi owo kone de wandi no kaba fusta bosko bu meke de fustain. Meke de fusta bosko bude. Maar u meke goede stappen vooruit dat die me feliciteer buskonde. Ja mi feliciteru dat u meke goede stappen vooruit. Want ik van dat je dat toevoegen zetels de abeb 5 voor den ja abob. En dat boom. Alasan nou gewoon lezen maar in 2025 a uitdaging dit dat je de 10 zetels van binnenland moet gaan aan de binnenland partijen. En eigenlijk meer hoop dat je de 2025 het door minafibi futaki aba beb aan een abo. Maar wabi futaki wa partij aba wa partij je vertegenwoordig busukonde. Me hoop dat je door naar een niveau de. Omdat dat zoiets dat je kan, even inderdaad, hoe we werken samen, even inderdaad, de politieke leiders bevinden de CV, dat bijna, ja, dat je niet eens aan CV, kan de 9 CV. Is het? Maar hoe maar dat durf, voor de piki Quincy, voor de piki man die de, dat je potija wanse. Ko begrijp ook toe dat je na tewo vorm wa eenheid, tewo tapu tanga ne wo bereik aga resultaat ju wani bereik. Maar mi no de ontevreden, mi PC, mi feliciteer buskonde, omdat u zoiets dat je man en wani. En dit dat je alla sai pubei, alla sai wani en je woko gonen duidelijk. Ne meke me dagu uit, me roepu op dat je 2025 we gogi alles abusikonde. En de opdracht de wat de leiders ook toe. No kan de allemaal eden na pakisei fa fu solugutaki i kisha juiste informatie. I vinja juiste informatie aba verdeling. Maar baka dati umuluku awoko fa woko mu woko dat u woko samen. Want busikonde no moet de langer verdeeld. En zeker ook door de tapiki partij die bij opoko ja bi VVD ja bi SDU zo toe o aan de mo. Ja VVD SDU dat ja doe van maar voor Waterberg. Ade dat die no? Easy. Dat de man hem zoeken de passie voor sluit de aan voor ondersteunen woken ook toe. En natuurlijk een oproep de naar de taalleiders ook toe. Dat je de betrekt de man
En dan ja betrekt die jou betrekt de man servi, moest stel de servi open voor wanneer doa woko samen. Bika zama kai you mai vie je wani meke sani dan ana woko tu. Maar daarom meke dat de moment de do dan mi egio oproep, mi roep you op en samen we meke a mofu fa umu potja stem fu ka fene mo bigi fu ka fene power mo bigi. Want mi beta ken kaba fo shafer kisendo taki so sama akataka begrijpen na ik begrijpen san. Maar na so kali u elasi na apisi deto. Te iwa wani go terwel aka kitino jape. Mau breiti ik heb fout taki a tussen uitslag even maka en zo en a fasi va buskonde stem. Ja? Zeker en ja binnenland. Natuurlijk foto ja zo begrijp abo pa buasi de la paramaribo. Ja? Ai ni wani kare be woko sama nga PL o ano duidelijke te efu na a kandidaat voor abo kwa ni se of na kandidaat voor PL. Maar natuurlijk a samenwerking voor de mande. Oké, me denki mi kan holeya. Maar sami be wani ye nataki vanaf 27 mei u meke wa mof. En mi betangi tu moment aan aflevering die kan hem impuls aan je uit de archief. Wat we met kiezen gevoel ik we vegen te zou taki. Taki a vice-president Ronnie Brunswijk. Nou een man die atake ook toelaat. Taki a legacy jawan fika baka. En aan legacy ikan si ome so utusani. Na fundament jawan fika baka. Ne dodi awani opo fika na dodi nomu tapu noitimo. Dat is een streven voor een voorzitter. En je ziet van solugu taki ufustana eenheid. En u hola eenheid de eini stand. Daarna wist je zo te storm. En dan wist je sankong. Even begrijp a eenheid. Even begrijp zij ja eenheid. Inom begrijp gewoon dat je de bij elkaar. In begrijp zij de mege umu de bij elkaar. En dat is a voorzitter probeer voor leggen uit probeer voor zo je. Look me, kan maar dat jij qua abob. Vice-president Ronnie Brunswijk zei dat taki mizika bij qua abob. Maar agi anike voorzitter dat je zei de meke in nobel wani misikaba bijvoorbeeld kon aini abo. Zei de meke in nobel wani taki umuwoko samen aan a beb. Zij de meke in nobel wani taki amafo moet dai kon terug voor vorma eenheid. Zij de meke in nobel wani taki Waterberg moet kon terug voor vorma eenheid. En als zomaar mi meke i aliki midi mi taki 27 mei baka. A eenheid voelt belangrijk meer dan ooit no. En terwijl dat je bij eenheid bij wij taki aba politieke partijen gewoon wawang. Maar we taki aba ibi buskonde en Peking. We zien na Argentinië aitang. We zien na Marokko aitang. We zien de wanje tiny België. We zien de wanje tiny Nederland. We zien de wanje tiny Caribisch gebied. En we lopen bijvoorbeeld San VAP doen. Terima itaki aba diaspora da moya war. Kono de eerlijk. Nou men bevolkingsgroepen Fusana mang di jada. Maar harde kern terima itaki aba diaspora. Na Hindustaanse gemeenschap volgens VAP. Laten we eerlijk zijn. Die lopen ook toe de afgelopen tijden Zampasa. Om mijn grote bonzen, ik ga kijken maar zo. Die de komen uit VAP, Guata partij, die makeren terug. Die lukken verkiezen die passa. Om mijn politieke partijen aan Hindustaanse achtergrond bedden. Actie is even de vraag die.
En dat in luku a resultaat voor VAP. Inderdaad, daar is mijn stem gedaan. Bijvoorbeeld groepen aan Alexander. Ik denk dat je van missie kaba de aini NDP, ajai ni NDP voor jajai ni NDP. Ajai ni NDP voor een kennis en een inzicht gewoon. Of ajai ni NDP voor solugu taki amu trigger ibi busikone sama. Actie 7 vraag dit. Daarom is het dat een eenheid in no moet checken gewoon voor die eenheid de je missie kaba okoza missie kaba okodu. Nee. Ajape voor vertegenwoordig voor ja fessie taki busikonja abi taki aini NDP. Busikonja abi wan pesha aini NDP voor dat je dat in voornaamste reden dat de potje de NDJ kasi. Maar aan occasie die de jabi wan limit toe. En misika ba di jape abi kennis abi inzicht. Maar wani dusani gi busikone toe. Eke wan busikone piki. Maar vraag. Peten limite do. Au kisha au kasi voor de sanja wandu. En dat ja de sani onder andere die meke ataki taki. Akomoto a de ideale. Die de be abia inya partij. De ideale de no demo. Dat je voelt zo aan samen. Nee, afijn dat je mocht het zo zijn. Dat je wani go ondersteunen wat boes kon de partij van Abob daar. Dat mi bagi dat je umuja ruimte ja. Van je heb je denk je aan de taal aan die dea kaba. Of hoe wani tang apeude. Ik ga liever een bijdrage. Dan ik go zo zijn om een persoon. Maar a denk je aan een inzicht, aan een sabi, aan een koni, aan een eenheid die een bundel voet aan een sevi. Met dat je tijd dat je een boom positie in. En dat je van positie verbeteren, ja zo. Mag dat zo zijn dat je groot 15, 16 zetels. Ik zeg maar wat. Sama maar go om je heen. Maar ibi buskone bigide ta doze. Dat want aki na afsnoepen ke ibi zetel die ekomoto ook toe. Im ke ibi sanje holi tegen voor no behala maximale. Precies zo im Look bijvoorbeeld sapasanga partij hoor. Die om een belangrijke ik kan kijken maar ke top politieke mannen in Ayavanse gemeenschap. Osapun, Mike Noor Salim. De mannen na mafu nu. Uit de Ayavanse gemeenschap. Die de man voor de deel zo. Zou de man halen. Eigenlijk ik had dat 0,0. Dus mi etaki en abi next te maken aan muzika babeja NDP en fuja beja NDP dan adomu go mogelijk kan die agwa Abob of uzang. Ik vind dat niet correct. Met dat je een logo bijdragen ja sama en sawe streven na wat ala we bali taki wani eenheid ala we bali taki wani agwa fesi ala we wani taki un druk stempel maar fawo drukking. Na tewa bi alla de krachten bij elkaar. En natuurlijk, alles aan moet passen en je inzicht voor Sawani doen. En met dat je muziek hebben, sabi en sani, sabi minder punt toe. En het mocht het zijn dat je sluit aan na denken voor P, buskonde wani go vanuit dat buskonde partij. Dat piamano skafu bij dam, skafu bij voor kwanya systeem, maar en kennis en zeggen kaki die japoigi. Mi denki dat je van man gea, mo betja gea, muekja be gea daar. Dus mi de eens en a vice-president voorzitter Ronnie Brunswijk taki evu ama beslis. Gewaja pesa man nou go begin. Aga anga man ngia sabi sai de meke a komoto a NDP.
Ja. Ja, besluit. En eigenlijk meer dat ben de beste besluit. Voor muzikaba teke. Daar hij go next aba eye. Awani konya no wangwa oppositie. Nee, daarover gaat het niet. En voor mij, mi beta ken kabatu. En hij voelt contactie na positie sani. Maar een bijdrage dat hij maar join a denki. Dat maakt er niet uit vanuit zo toe en van zoeken maar liever een bijdrage. Maar mi sap taki potenties doppen. En dan hij go niet eens aba misika ba uang. Utaki aba de denki die ja BEP ook toe. Utaki aba de denki die ja VVD ook toe. Utaki aba de denki die ja SDU ook toe. En zo ik een keital van mannen kom. Maar nga wanka kiti. Dan denk ik dat ik ook kan make more stappen vooruit. Omdat dat wonko die wap dat taak die wap bi no biggie. Unom siya picking. Omdat even a wonko no do. Ik heb van abop jenya regeria nee. Nee dat doe des aan die de moet doen. Je raakt diep teleurgesteld. En even wap bi inzichten nodig. Even wap bi sama erbij van nodig voor je pitja sani. Want die nom denk ik dat je makkelijk. Voor venja positie, makkelijk. Maar voor tjai ook wat je van moet tjai. Dat die je udu zou be moet doen. En hoe makkelijk is dat niet. En dat je tegen moet pay met competitie jaar af. Je pay met competitie in pay beker, in pay Champions League. Dat wat ik in mijn abi reserve man. En een reserve man wie eigenlijk moet doen precies je basis man. Because je man dat je wel dat reserve man kom a team nom go achteruit. Deze aan dat doen me holiday vast. Dus mi no taki mi sikaba ekwa a bob. Maar mi etaki asan de nom de problemen ke familie yo me mai zende voice. Mi taki imuluku wan kodo sanna. Fi ma leg mi uit sana reden meke mi sikaba de kisu een vooruitgeschoven positie aan NDP. Dat je begrijpt, zij de meke eigenlijk you Bel wanya de bijvoorbeeld de abob eerder tide dan tama. Ora tama jape arafu atasani na puur fu man hali abusi konde gemeenschap. Bika fa be de tasanya pe de be o ali ki ataki fien etaki be hoteli ma no de fu tasani de. Maar goed, utaka bi story de en hoe die dat die was. En natuurlijk we lukken de ontwikkelingen van asani egomova we. Maar persoonlijk, asan de naftjai no ang di janga dati. Esi de man e ario truzu. No, asan dat na bi ario truzu van oudu. We denki taki. Umuzolu gutaki uvene bumpezi fucha ya woko gomo fawe omdat awoko dimdu belangrijk. Miwani meke aligi voorzitter Ronnie Brunswijk, want afgelopen weekend was gantangi massa meeting bij Holly. Online massa meeting voor ABOP. En dat bij Holly. De verschillende ministers bij Taki ook toe. Bij de gigantangina achterban. A voorzitter van Nationale Assemblée ook toe. En zeker ook toe. Na vicepresident tevens voorzitter voor een politieke partij ABOP. Meke Ugona taki meke je na ataki voor na voorzitter die abi afgelopen weekend tijdens na online massa meeting en natuurlijk een aantal van takinape die belangrijk en ook toe duidelijk die aan en mi lobe ataki van vice-president ape. Taki eke vader ke vice-president na ibi buskone sama mafien. Eke vice-president. Ma fayo vice eke vice-president na tjai gobun.
Te abia patiëntie, je ga ondersteuning. Daarom make ik zo net mitaki. Den hario trusu, jugu en eke womandi efu disi pasa of dati pasa. De sanja deva no du. Awoko ju teke umu duen bung en umu wani duen bung. En ibi ka kiti ka sheke ibi ka kiti di beja do. Di elibian a denki fu widiabia sefi fi diwe fi. Da iman teke ka kiti de. Fu chaya woko. En ook toe een belangrijk oproep, maar zo ben ik voorzitter voor de NA, doen toe. Efu amaya bia ini ede taki yogo du kruk tuzani bok tuzani sama now defu ye bi bikade was you and de tu ne taki de ma ume taki den. Easy. Efu yo du bok tuzani kruk azani sama no kibi you bika no a friend da man fu bus konde abi fu leg bumbu fasi. Voor de inheemse angare maron a abi fu leg bumbu vasi. En disina te fu leg a fundament. En alles aan boom tjaiko bij elkaar. Alles aan de van no do miti poti. Fu tjaya woko boom. Fu solu guta gide san dino be du dat de san de kon do. De verbetering die moet kon aina onderwijs. Van binnenland aan de gebieden. Aina sportontwikkeling. Die a traditioneel gezag. Die a grondrechten infrastructuur. Dat is aan de omdoening. Mateo doe je bok toe zijn jij wou païede. Maar ik ook snel naar Ataki. Die a voorzitter tevens vicepresident. Fuzana Konebe Abi Massa Ronnie Brunswijk. Tijdens de online massa meeting. Me denk je was aan je even. Je naam me want aan voor je. Zo. Daarna fosi pesi. Me bali alespeki president fui. Massa Sandrika Persat Santoki. A bigi bas wakonde. Me bali alespeki odi na agan tangi online massa miti fu abopiaso. A koye ta fasi. Me bali de lespeki gaman fu alden liba gaman da bono bigi bravo we bari odi me bali agaman fu matawai upper e fa ugwenti kayeng bigi bravo we bali wale speki odi fu yaso uit me bali ale speki gaman fu langa tabiki esden be langa tabiki ay gaman odi alden ta gaman fu alden ta liba me bali odi dengi gaman me bali alasma odi me bali ook toe de respect fiscali de kapitein e de kapitein basia nanga ahi foluku fu buskonde fu sanan me bali odi desma ya odi bigi bravo e bali odi da desokba alden brarai na foto alden sai na foto na koroni na saramaka na alasei me baru wale speki odi fos mi kona mi boskopu ma me baru wale speki odi na herstranan kondre me baru wale speki odi dawe kombaka ukoya tide unokong kome popokanda bika popokanda pasakaba matei be denya popokanda en isata kisma stem gi you desma ondersteun you da adefa no do fi dry kombaka da igona desma dati da igo takanga de
En dat idee, wan doasan dati via agantangi online masa meeting. Fusaide, we doen so, abe tak fosi da ube gona alden door baka, ube hor na latour, ube hor na wisna flamboyant, wan bigi grand tangi feest, matide asanat bo perk. Ako fet no de, adaya higon tapu, tianga sana ya se via do, mi se via kisi, mam na ifeleng. Dan asan dati buruyahe system dati wa mangkong na ala dorp no ma adena planning. En mikataki pio do moment ya so da adefano du fu gronta miere. Adefano du sanan mukisenga tanyai. Da we bari dati weji wan dusu trontangi na alden barana sa para maribo wispede de wansan stem di abok. We baru, we jograntangi. Utabai hi Desember, pusama kalio, bota sanalio masama kasembe, eja kuru, eja Saint Laurent, eja samaka, eja foto, utabai wan lespeki gantangi, adi fasifa uoko ku, di parte de kai abok aki. Desember gantangi funu, adi fasifa uoko kunu. O si, o fal do, a sistema aqui. O gigantangi outro, na sefu matawai, e fome bali operba, hi matawai, me gigantangi fa faz fa uoko, na sistema de passeio. Hi kotika, foral kotika, pebra fo dianda, uno play, o betaki daki, ala yali we nak den tu, en u nak den tu baka, kotika, me big up uno, me geograph na info pasfa uroko. We look gonna sef de Pamaka, we look gonna sef de Quinty, we look gonna Paramaribo, we look Alden district, ko kayenso. Fathers ma chayen waka komitu, ma foral de inheemse brada nangasa di ayadi psayaso en de dat jastem masal maar in soitaki wanga de salibi. Me jugrantangi al de inheemse brada voor mij. Dan asa. Dat we kona punt. U gigantangi kaba. Maar te gigantangi dat was aan je volk. Du bede. Voor 25 mei die passa. Dat we het nabuja met nabaka ankar voor mij. Dat we tak ai. Abo po gwa voor kiseng. En we tak taki, sa abo po fende. Mambia buwan tanga bibi, taki abo po meko an bumber. Men sa pe bio do, mami staki abo, bio meko an bumber, a fasfam besi. En sa ke abo po meko an bumber, mi sap taki arake di bede, naicha en waka. Fuku mbete taki, Captain, your ship is sinking. Allemaal ben je lachen. Misschien heb je het sungu. En dat wat we sungu, a fast varen kan be chain waka, dan be staki asa na volk, o reken af na ding. En dat die den doe. Maar wat dat belangrijk is aan de, nadat die terwijl we gaan verkiezing, en me si faran be chai akonde, dan be denken ze tak baya, even wini sam, ami go president of ami go so, mi be janga denken de. En mi betak wan belangrijk sani dat hij anaf de taki na Brunswick mugo to president wisi suma di masa gadu sitaki sa chai asa na kone bung na dati mugo mi bebi tobi fu de taki ai na mim go president en koloku betaka sande en masa gadu yen taki asma di osa chai e ke famu de Tiasa na konde dat moet wel president. Me ask de man na pe meke den dasa meke konta fu ye sam betakaki. Me takya mi mtong mam betaken u dae gim kom luku. Sa sam ko ftraka na utide des ma fu abop. Desa na man mi begiwi meke u chai wan kengi kong anya konde yaso.
Ani politiek, dan biotaki, u stem poti bravo, maar nadenken de Nenjami, u moet stem voor poe een probleem die we hebben poti, suman, wisi suman voor de president, ni na tobi, maar konde moet jij boom. Nou je baka, dat mbetaki. Mbetaki as maar de president, ana pude mise masa Brunswick. Maar we kunnen punt. Mi break dat mbetaki sa nyaso, mbebe gadu, maar pide na dei, dat we staki inderdaad wan keniko. Wan voor lusu kongisanang. En dat ik kwam bij Beggy, a volksstem inderdaad voor een probleem pas. Maar probleem dit, maar belangrijk, alle keren kengi. En die, alle keren kengi, mi Afrika do, dus mi ade, aide, maar mi jate tu. Abob ja mindi na pe, en dus ma uswanda, mi ju wan big up a passpau stem. Dat die, gadu ye mi Beggy, en mi se eke masa santoki, asacha kon jij. En dat wat was maar voor ondersteuning. En dat na massa Brunswick die tampu ja. Dus maar die stem 25 mei die passade. Chobe koya na voorzitter Brunswick. Voor Abok. Secretaris Marinus Bey. Voor Abok. Sisa Diana Poki. Voor Abok. Asobe kaibe koya. Maar tide mi tampu ya so tide. Leke vice-president van Republiek Suriname, dankzij je inzet, voor deze maar voor iedereen stem jou. Maar jou gaat aan jou zo niet. Met een punt idee dat hij eigenlijk aanbod, als voorzitter van het parlement, komt ook naar aanbod. Maar jou gaat aan die als wanneer te ook. Met een punt idee dat hij aanbod van het PL, heeft vertegenwoordigd aan jaren keren zo. Saving Ministeri. Nou, wanga sa ino, unakuwa na usupyo de nanda. Mie fibu. Mie hawa kianda, mamdaka pita de jombo takuta ke ye, sabde ya no de ye. Mamia de ku somar, mi de ya so fu chai sturen kwa nyasani. A presidente chai konde, bravo de premier lu fa ego. Mi sa ya baka mse jani, njanya leide tu. Ma u de ku wo gisa na konde. En masa be ta ken bung e fu wa sama ne ego janga fu denki ina fu denki tak bravo o dekio akonde ya pedo na moment pedo ya woko ele al de ministre fu abop al de directeur de njogo woko ya konde sanan dat na mo bala reto ma na ganta yu kongi ma wa sami wan taki e fam de ya Abop 2020, u bereik wa mepa. En tu betul betul yang memberapa lu tak sudah sanggup nasi buskole. Weh, pemim takengo mo. Namanya takengo, apa pemim komoto. Dami takeng, afos day, dibi ton force de bois parlement. Leki fosi buskole piki. Dema sabi saya, ya sabi berapa wanya sani. Au officer president takeng si. Mi sabi fu saide akas kirenes mano denki e kwambe gienya speech mitaki vanaf slavernij vanaf de dag van voor via busi dat de bia denki taki one day okon di wa bitaka ina kone ya ma day do en a passi opo gi ala buskoresma a passi opo gi ala sa namang fu fiyu frei anya konde yaso bika posi yu adeke buskoresma alas masabien metake atide mano garwi e pi utaki udono a moment pe buskole ay konki en di buskole ay konki damas en hera mi wani begi alle balanga sa deli jayni ambo dat pio do yaso udeta vrede maar 2025 kom die wat kiwata
da mkomo bigi wantaki abo mugrogwe da tusam no ma meke ko bigi e abo de vadia no ukatana san posishai ma fu akobale ku fostan da kontaki aparte ya amambigi go moso buskonde apashi ukoti wapoy wakai mo atano wakai nigiu and that no mitiu sami wantaki na ngasma ala den vooral de buscoles maar met tekenawi met ook verstammi en die zijn gewoon racistisch uitspraak meer doen of hoe mij met tekenai na manier na buscoles nee no na basis mi wan sete na basis on dat van de PPA dus maar je komt ook een probleem na juga uang juga des mau uang kalau kum bakado da if na wan henu stani kom je yepe if no one panis kom mi ye peng mi ay luku sonder ansis dat persoon aso mi ye pi la galo lukum tu ma dimi taki o fura sa buskole na wasa mi wan taki fami wan chai buskole ko dat kontrole wansani sai chai sama gomo hei na ein hei chok party e mi si wansande o aski bi go ji ko tale ji aposta fu apape ko Monsieur Sein Excellency Ronnie Brunswick. Unakuwa na usonda. Ya velu puyo. Poche mbaka. Desma musi autu. Na joru swanga miye poche mbaka. Ya mam, kuja kombaka. Sama be denke sani ya so anya libi. Sama be denke sani ya. Dos udo pyo mudo. Ma bugo mo fawe da mi taki mi abia ni mi denki taka ein heska dakta fu buskonde da ni buskonde fu wani bo abuskonde fu e fu wandu asa mudu taki apashi yu kote amutapu da mulibi makandi nga usefi en van hieruit me dua abroep na ala buskonde sama yo tayu wasantire ko verstaan dat hij na mi etiaya ne vice president Ronnie Brunswick na massa bei etiaya ne foto parlement na sisa dia na poke etiaya minister nyenga tawang ma vice president na ini wambus kone sama diosi yu na vice president ini wambus kone sama diosi na voorzitter van parlement da tako saide itakiso Tide van hier met duamor po dat taki mi duap na mi wo de fan to na ala bien ici pour tama bus ko de ko duasani nego fufu op nego duwa gisani yo tak luku sa den jukay luku sa des ma masa Brunswick ke du da front wo de mo poten yutu dat van hier uit met duamor op tabu ala wi de maron na de inheemse ook toe door de fotobala de vooral alle plakaman meke wa duwasani fudon balta ke ye ube sapta ke no chane bu ti de me duwan baru tap alasma dati meke ususe be ka vice president ti be paxe wasan ko duwa ugi fodu denki e tak nono na bravo wa vice president na mina vice president asana ya mudwe me begi wi dat einde 5 ya meke ala her bron taputak ei yo be den ko do ma cha san yo betro be mai erder wem girma sans erder yong chen soldanak dati alasma de ta freide na wi daro me duam barup na pu alasma de man be fufu fanap ti de ya fufu moye de man be ko gi fu godu fanap ti de ya godu mo fu saide di bravo wa ertak weluku wa guan wa fi se monta buskonde me ke buskonde cha yom bunei anya sana ya sotu me ta ga na au de sausu utaka de piki fui yama omina ukaba wasansa pasai ma mude tu misi zakiwe ye ubesate ka de juko opoleng mbegi uba wa poleng meka polia wana asomi begi tedo na mekote da zinta ki sok pataki busfole na yabien dat ide mi begi ala busfolesma wi sot partay bede ma yawa busfolesma ne fi e bravo takia tile takina hi busfole ne na afisa president mi duwa mbodo pa tapu
taki kon join a eenheid yaso. Kon potis ko au no woko buskone, meke buskone go mo tapu. Da una tobi a een soort partij bede. Even na VVD voor mafo. Even na seka kon kabato. Even na BEP. Wie soort partij meke o behandelen ze met respect. Wanneer je voice e waka meke o fika voice. A voice de wa moet teken sanne astot ne. Sa wani a leider ya so wani mi wani bundel hi buskonde. Al den politieke partij die die buskonde anafa nyoni anafa we begi you hali ko meke wo ko makandi fu chaya konde ya gwat motapu ma belangrijk dat die we ontwikkel a buskonde. We yetak misikaba gwe maar nou misikaba belangrijk skakela nyasana ya wan belangrijk politiek man. Hoe kan tak nou Messi? Il faut stand et papa mulai ne yar misikaba da ile seika taki ai. Ma if misikaba kwa NDP en ma fi anga rupo tak we no fam de no ya buskonde ma en mi fi en mi taki gadu wo ye. Da misikaba fi tak we samde no ya poidia NDP mo. Mi akomoto mi begen me ka agona on tase me ka hali kwa dem bala fi. U begi so bas mikaba. I kan kon majau if I kontu al den a bopper den di dekaba wa mustos ma wek wis my kon we tekes alles ma kon anga over arma umba sa den teke fu de wata se wan tama je parte la o de ma kon aw ko teke pesi sama po teke pesi ay ni go tapu ma wansan no mo pasa a eenheid en me ko bundel me begi mene Bordeaux let jame takanga itu na gwa fo is go takanga sango ko sama ye mbegi yu alle tawa wat miswata fu petondo na fa boy de ne at takko me na Facebook de di takko wa de di wa na timo ma me ka nyuwa komo me ka nyu sanya komo ye me ke uholi usefi e ke busko desma e fu bisika bay kon mi bravo ya mi sabe qual é o bisca vai me ka kon ni ataka bu mode ta a bopper mana não opodoro japeto dat bisca vai kon dat tas mo stako bisca vai kon a bop mi sabe gotu en na bisca vai mu kon ala de ma fu ande pe ala mu ko moto ko a bop ala de ma fu ande pe da busco le mal be jani ande pe no wo su de seka ya wa ba kon problema de asuma de haba wa o me asuma fa de kali so mode no so ka de pays ne no salim bwe sapun bwe na NDP alas to wana du ni keri fa de kay ni why du bwe we di dem ko anda no te di ki wo lo asuma e ke dia lu bwe se kay wani dem bus ko ne sama di NDP mi beg you wa ba kwa abop neke wo ko sama fu setia konde yaso dika bumbu wa jey ni NDP ndete de di jape mi kanga ne en fa na fi no ya mi saba di gwe mi nga tak ko ma o ko arbo mi on fangi isa kwa abop e ka lede abop takanga yu takika kon ko yepiu chai neke sani wo kay famu de meke ago tap se distago ma mi saba ko na abop daw do wanga san yu na wanga wens di buskonde na wens di Brunswick mana di buskonde ne kote oui ma pede gracia na wani mete gabata ne famille ko na cabinet de ate di ngai gimi e fi adi na odi. Il faut stand, dans ma bête était 3 minutes. Où y est pas massa bronto taki, un ministre pour Benelance Zaka. De pas pour Marocaine, de pas pour du tanga. Ouais, c'est kala. Ala ise ka no massa bronto japeto. Ouais, non, da ise ka usani yo ka famude. Ma wasan mu antaki. E ke fo nga massa so mo hajo woko.
dat van hieruit met ja garantie dat die abop nooit die nou doen tasan. En dan doen tasan we doen kaba. We hebben makti kutakere wij GPL no ministerie. Play gangster dat nee une next. Maar sanya de omdat meneer Brunswijk tem me gewoon afspraak. Ai tanso tem me tak baka. If we did allow to my dede. Omdat sang PL a bijdrage op PL u sabien. En een bijdrage op ABA na PL dus even sabien. Dat we zorgen voor mij bronte taki meke wa bokwa eenheid ui. Juist om te komen u genga tanga met de woord of je. Als je samsa na PL a wanya miti ABA. Ja, me GPL gantangi montaigne vanaf die ja dat die de tranga. Zolang bravo de. Zolang ABOP de PLD. 2025 kasama ke godo. Kanya ko wanta fa si se wasabi. Ma go wa mo buwan. Brasa milabi mo bi kayu mi gwe. Me feliciter ama fu de na apilite be ala dei sranati na dei masa Belfort. Atabu ambi yalti de. Me felicitering Tidiano de also via face en aan de via face want ook toe last in Mabekolas Libi da a face no bigi ma toko as dousu we felicitering wishing fu koloku aan langa Libi ook toe a penti radio maar as evi tamami as gat tamama geke tama dat je tapu ambigi yari ook toe we feliciteren. Oké, denk ik dat je dan Tega bisia u aliki vicepresident Ronnie Brunswijk. En dan u den belangrijk sani DJ qua visie. En er zijn de holiday fast aini apat diwe waka. Holiday fast. Omdat in begrijp waarover hij go. Pewego, fa wego, en sawa van odu voor hou voor do. Daarom ik hem taki, ondersteunen en leider aini, apasi jakoje zevi taki, apasi koti, apasi opo, ma unomu wanita sama, kon waka apasi giwi. Maar je koetje nou zeven moet wakken. En na tewo abia eenheid, tewo vorama eenheid. Dat inderdaad, we vinden passie wakka. En dan kai ala banka man. A kai buskone in het bijzonder. Maar ibi banka man. En dan leg een verantwoord waar je tabu ook toe. Kai de inheemse ook toe. En daarom maar dat afesimitegi onbelangrijk is. Onbelangrijk is vinden. Taki buskone sama inheemse angamaron mu kona niveau eke ibi ta groep aya samenleving aso. En dat nou aan streven vien, nou aan doel vien, die awani realiseer. Dat te ayu dofu taki ay komoto ay ni politiek. Dan man kijken terug ja. Dat Sarah kone mu man de tevreden. Maar vouw de tevreden. Na de alauw lever wan bijdragen. Omdat dat is het doel. En ino man dweng efu de party. Ino man dweng efu omentanga schakels. De awantase eigenlijk die na die a occasie voor sani voor buskonde realiseren. Ino man dweng efu tanga schakel de fuko ondersteun dat wie die de yakaba etapu den. Dat we no bereik zou bereik. Daarom mi breed die aan de Sanja Force a vice-president taki. Mi breed aan a denki vien. En a denki vien jou me libi. En mi breed dat kan leg a verantwoord ook doet tabusko. En un te a verantwoord dat die ibi de te je waka. Te je chai sefi, te je guapesi. Asan de me libi ni. Inderdaad taki mina vice-president. Mina de na voorzitter. De jonku wang. Meka dat die de wan stimulans gi you.
Taki inego pe bad boy af mooi meitasko. Maar je go fu holi alleen fu Ronnie Brunswijk godo. Je go fu holi alleen fu Gracia Emmanuel godo. Je go fu holi alleen fu Kenneth Amoxi godo. Je go fu holi alleen fu Albert Jubitana godo. Je go fu holi alleen fu Diana Poki godo. Je go fu holi alleen fu David Abiamofo godo. Je go fu holi alleen fu Diana Poki godo. Dat die moet dat streven te op een maand heeft guasco. Dat die moet gia tanga taki ne chai nefi anga scherpo voorwerpen mo. Maar te goye gofle lasko. Dat afrant wordt to jayu tapu kaba. Alleje ke tede. Soy wa young boy je kontaki ne mouton. Gaman ainya lijn. Dat vanaf nou al in bige chai se via wa letifasi. En dat na afrant wordt to. Die a vice-president po jousko. En de sande na sanju mu teke se yusu. En dan awan beeldspraak. Bika efi dene ye do sport today. Want do sport op wan boomfasi. En dat takin na mona dan na vice-president die tong. Maar efi de ye be you wi. Be ya wi futong. Wan. Vare kai de zani. Mina si vare kai mi ama kai te pa woord. Maar I need fak die je do into one top persoon. If you have music je pe look op PC ya be gimme the young boy uit Mungo dan Mungo jazz band de boy pen na po yo denka wat to buitenlanders. En dat in a front woord toe. Die a vice-president po jou tapo. Omdat a de zeker dat die een eenheid te alla wi fusta na front woord toe die wabi. Dat in a chudi die a vice-president egi. Alla mu fusta na front woord toe die wabi. You take out tapu. Ne gwa fesi na woko ma front woord toe degi alla wi. You je holi a Herman Blok ook toe. You de holi Arangu ook toe. A front woord toe jij tapu. Teina uchai se fileja eerste man die yon nakine sigede na vice-president. Eerste man die moet kon verdedig you in principe na vice-president. Maar taigi kaba awa school you a giwa front woord to you tapu en you moet take a front woord to de ser yusu. Bika anode fu yepi mo fu tapu you polidu. Anode fu yepi you te yo fufu. Maar de wel fu yepi you fu understand you. Fu make beleid. Taki de yonku wan kisho kasi fu guasco. A de wel van plan fu yepi make beleid. Fu taki de wani sport fen kasi fu sport fu top sporter. A wani creëer mogelijkheden dat yonku wan kisi okasi fu go studeren buitenland. To ingenieur, to professor. En fu yepi ontwikkelen konde ja zo. En zo kunnen we tal van dingen noemen. Daarom meke u aliki boom sa vice-president taki. Na voice, na ligay. We taki misschien aba kwes di mizikaba. Ma ibi bus kone piki di be jawantage. Di fene fien se vi geroepen. Fu kom fu join a denking. Fu join a beweging. Bika vice-president gi aan. A fundament vandaag 2020 a fundament moest zetten die a ontwikkeling voor binnenland en alle kakiti de van hoe voor doen. Hoe de kwart voor mi denki mi abiwan mi mati Jason amang Sani amang Varekain amata kaya misika ba kort wan misika ba bedank ama bedank ke fractievoorzitter en amang lever en lidmaatschapskaart in Ikataki voor ADNA Tide en Jason Taki kort aan man
Dus me luku even dat je lukt me voor dat ik no de. Dan a live uitzending de gaande, denk je wel, al even kort. Want we naderen die EU van persconferentie. No president Chandrika Persat Santokhi de aan het woord. Eigen verantwoordelijkheid, dan hebben we als regering de plicht om daarin te komen en dat u zich gaat houden aan de regels die gesteld zijn om de samenleving te beschermen, om verdere verspreiding van COVID te beperken en te voorkomen. Dames en heren, zoals eerder gezegd hebben we direct na ons aantreden de ministers opdracht gegeven om te gaan evalueren op de verschillende ministeries voor wat betreft de stand van zaken in financieel opzicht, in personeel opzicht, in materieel opzicht. En dat is nog gaande. Maar vandaag ga ik u de resultaten presenteren van de eerste evaluatie. We hebben gezien aan de hand van de cijfers dat in de afgelopen 10 jaar de volgende inkomsten zijn verkregen. Meer dan 4 miljard Amerikaanse dollar is ontvangen afgelopen 10 jaar. Nogmaals, meer dan 4 miljard Amerikaanse dollar is ontvangen afgelopen 10 jaar. En met uw samenleving vragen we ons ook wat men hiermee heeft gedaan. Welke projecten heeft men geïnitieerd? Want de meeste infrastructurele projecten die uitgevoerd zijn, zijn met name gefinancierd met leningen van China. Niet met de inkomsten die ik net genoemd heb. Hieromtrent is er nog verder onderzoek dat gaande is. We vragen nogmaals, net als de bevolking, hoe deze inkomsten zijn besteed. Tweede, bijna alles dat het rijkdom is van het Surinaams volk is verpand of weggegeven zonder dat het voordelen heeft voor de bevolking. We kijken ook naar het financieel-economisch management wat de regering gevoerd heeft. En we komen tot de conclusie dat er sprake is van ernstige mismanagement. De vorige regering heeft keer op keer schulden gemaakt. Uitgaven die uit de normale begroting afgelost moesten worden, zijn betaald met leningen en nieuwe leningen en nieuwe leningen. De administratie van vele leningen laat enorm te wensen over. In vele gevallen, mijn mensen, is niet te achterhalen wat en waar de administratie is en wat met de financiële middelen is gebeurd. Zo is er ook geen administratie nog gevonden van het COVID-19 fonds. De minister is nog bezig te zoeken. Maar ja, waar moet hij zoeken? Hij heeft een staf daar. Hij heeft personeel gevraagd waar het is. En niemand kan de administratie tot nog toe in feite presenteren. Dus zeggen wij als voorlopige conclusie, zolang we dat niet vinden, dat uitgaven van 300 miljoen SRD niet is verantwoord. Wat we wel hebben gevonden is een achterstand van maanden van betalingen van AOV en AKB toelagen. Uw aandacht hiervoor. Royaltybetalingen van goudmaatschappijen van ongeveer 65 miljoen Amerikaanse dollar op jaarbasis wordt gebruikt om schulden af te lossen of zijn als onderpand gegeven. Dus geen inkomsten hier voor de staat. Ons goud van het volk van Suriname, dat bestemd was voor de ontwikkeling van het volk, dat bestemd was voor de ontwikkeling van de verschillende sectoren, dat geld, die inkomsten
uit die sector, die zijn allemaal verpand en komen niet toe aan de staat of het volk van Suriname. Volgende detail ook nog. En ik zeg dit, mijn mensen, omdat wij als inkomende regering in een goede understanding waren met de uitgaande regering. En dat wij ook meegeholpen hebben om bepaalde leningen en renteaflossingen ook zodanig te laten plaatsvinden dat we niet een default status zouden krijgen. Maar hier een voorbeeld. De ex-minister Hoefdraad heeft in een brief gedateerd 10 juli, let u goed op de datum, 10 juli, aan de FPSB, Surinaamse Postbaarbank, de opdracht gegeven om een bedrag van 272,9 miljoen US-dollar over te maken naar een rekening van een woningbouwfonds. Zodat dit bedrag niet ter beschikking zou zijn van de nieuwe regering. Maar je moet goed nagaan wie directie is van SPSB en wie directie is van bouwfonds. Ja? Hierdoor dacht men dat de nieuwe regering de salarissen over juli niet zou kunnen betalen. Overigens heeft de Surinaamse Postbaarbank de brief ontvangen op de dag van de inauguratie van de president. En dan nog heeft de directeur gemeend tegen alle ethische normen in het bedrag over te maken. De cultuur van lenen tegen beter weten van mijn mensen, tegen wettelijke bepaling was leidraad voor het financieel gedrag. Tegen de FPSB, de Postbaarbank-directeur, worden nu passende maatregelen voorbereid. Het Surinaamse volk is nu opgescheept met mijn mensen. Hoor Ati, volk van Suriname. Hoor Ati. Wat jullie beloven, we kwamen de cijfers. Hoor Ati. In Nederland. Mensen met uw toestemming. Want ik krijg signalen. Ja, dat is een beetje overkwaliteit, waardoor ook invloed heeft op mijn stem. Het Surinaams volk is nu opgeschreven met 1,9 miljard Amerikaanse dollar aan buitenlandse leningen. Totaal aantal buitenlandse leningen tot nog toe vastgesteld, kan nog meer komen, 123 leningen. 990 miljoen Amerikaanse dollar aan binnenlandse schuldverplichtingen. Hiernaast is er nog 140 miljoen euro aan binnenlandse schuld. En er is voor Surinaamse dollar 2,2 miljard aan schatkistpapier uitgegeven. Dus mijn mensen, in totaal bedragen de binnenlandse en buitenlandse schulden ruim 2,9, je kan zeggen 3 miljard Amerikaanse dollar. En dat is berekend per Surinamer, per burger, ongeacht jouw leeftijd, ook die baby. Ongeveer 5000 US-dollar per Surinamer. En per huishouden is dat een schuld van 24.000 Amerikaanse dollar. Dat heeft de regering voor ons, uw volk van Suriname, achtergelaten. Hoe nog buiten, Moraiko. En u heeft hierom niet gevraagd, volk van Suriname. En u heeft ook hiervoor niets gekregen. De achterstanden in betaling van rente en aflossingen van buitenlandse leningen is 43 miljoen Amerikaanse dollar dit jaar alleen. En vergeet u niet, dankzij onze betrokkenheid in de transitiefase
hebben we 2 keer een default positie voor de Surinaamse economie kunnen voorkomen. Hiernaast, dus apart, hebben we vanaf 2016 een groot deel van de resuus voor verschafte diensten en goederen van het Surinaams bedrijfsleven ook niet betaald. Dus dat komt er nog bij kijken. En het gaat om een bedrag van ruim 253 miljoen Surinaamse dollar. Weet je wat dit betekent voor bedrijven? Als ze hun geld niet kunnen krijgen, dat ze over de kop gaan. Met name kleine en middelgrote bedrijven. Mijn mensen, deze situatie is niet erg gunstig voor de betreffende bedrijven. Tegen de achtergrond van de devaluatie in 2015 kan je nu al zeggen dat al deze bedragen gedevalueerd zijn met bijkans 125%. Dan hebben we nog meer. 2 commerciële leningen in het buitenland. 2 zware commerciële leningen in het buitenland aangegaan. Oppenheimer 1 van 550 miljoen Amerikaanse dollar tegen 9,25% rente. Met een jaarlijkse rentebetaling van 51 miljoen Amerikaanse dollar. Want er nog bij kijken. Oppenheimer 2 van 125 miljoen Amerikaanse dollar tegen 12,8% rente met een jaarlijkse rentebetaling van 16 miljoen US dollar. Dames en heren, dat betekent dat op jaarbasis bijkans 67 miljoen Amerikaanse dollar betaald moet worden alleen aan deze 2 leningen. En we verdienen niet eens zoveel om de leningen en onze importbehoeften te kunnen betalen. Maar naast die financiële catastrofe zien we ook een hele sterke mate van onbehoorlijk bestuur. Ja, zo moet ik het noemen, ja. Onbehoorlijk bestuur van de vorige regering. Duizenden personen zijn de afgelopen jaren in dienst genomen, vaak in posities waarvoor ze niet eens zijn gekwalificeerd. Er zijn last-minute workcontracten aangegaan om partijgenoten te accommoderen. Assembleeleden zijn ineens benoemd tot het bureau van de minister van Buitenlandse Zaken en benoemd tot ambassadeur. Kan je dat voorstellen? Benoemd tot ambassadeur. Allemaal in strijd met de gangbare regels die er zijn in dit land. Wetten, regels en tradities zijn met de voeten getrapt. Overal is duidelijk geworden dat de vorige regeerders geen enkel respect hadden voor wet en recht. In de periode, we gaan niet naar een hele lange periode terug. Alleen de periode van 6 maanden voor de verkiezing van 25 mei 2020 zijn 3603 nieuwe ambtenaren in dienst genomen. En dit zijn slechts cijfers van CBUMA, maar de praktijk zal een hoger aantal uitwijzen, omdat er nog verschillende beschikkingen zijn die nog niet verwerkt zijn en nog niet opgenomen zijn in het systeem van CBUMA. Oké, dat de persconferentie. Voor mij sluit af natuurlijk ook gevolg persconferentie godo. De berichten die kon lezen in Tama. Ja. En mijn reactie voor mij is kabajago zijn lidmaatschap dat hij me daigi Tama. En zeker ook toen bij Belofi Abiamofo, ik ben minister voor NH en Marinus B. Dat je kies ook toe Tama. Ja. En natuurlijk ook toe over basisschool, basisonderwijs in binnenland. Alles verschuiven we naar morgen. We volgen een persconferentie godo. En dan Tamara Udea zo bakang wanyo aflevering voor kind kan bagiri.
Ja, tama 11 uur dan herhaling van programma Ja TV. En tili neti 8:30 dan wabi gongo samboto. Ja, te tama ang nieuw aflevering voor Kintaki. Já sabe perder tudo, já sabe perder bacalhau. Kintaki ang abagi. No. Perder tudo, perder bacalhau. A Kintaki dei kataki direct yere. Perder tudo, perder bacalhau. Dat water is toch essentieel? Perder bacalhau. Perder tudo, perder bacalhau. Bagi idea so baka ang Bacalhau Kintaki. colheu vaca. Economo pouco. Vaca, mane colheu vaca. It's nonsense.